Ja. Goedemiddag studenten. Dit is de nieuwe manier van bijeenkomen in onze apocalypse tijdperk. Het zijn bijzondere omstandigheden, maar het lijkt me goed om toch even middels dit filmpje op een aantal onderdelen in te gaan met betrekking tot jullie stage. Ten eerste hebben jullie je stagehandleiding. Ik hoop dat jullie het allemaal hebben doorgenomen. Maar ik zal dus aan de hand van jullie stagehandleiding ingaan op een aantal punten, kort en to the point, om zaken te verduidelijken. En aan de hand daarvan natuurlijk, als er vragen zijn, horen we dat graag. Ten eerste, we weten dat we op dit moment onder bijzondere omstandigheden moeten functioneren en leven. We willen uiteraard als school hebben dat natuurlijk jouw stage doorgaat. Echter snappen we ook, en dat moet jij natuurlijk zelf ook even nagaan met het bedrijf waar je stage wilt lopen, wat mogelijk is. Als het bedrijf bijvoorbeeld geen problemen heeft dat je stage kan lopen, zeg bijvoorbeeld over een week of zo, dan stimuleren we dat en zullen we natuurlijk ook die ondersteuning geven vanuit de hogeschool om jouw stage te kunnen starten. Mocht het zijn dat het bedrijf vanwege deze bijzondere omstandigheden met betrekking tot coronavirus, COVID, niet in staat is om jou te helpen om te beginnen met jouw stage, moeten we natuurlijk wel die flexibiliteit en dat begrip opbrengen voor deze omstandigheden. Dat betekent niet dat het is geen einde van de wereld. Nog steeds volgens de handleiding en volgens jouw studiegids moet jij je stage lopen in 16 weken. Als het betekent dat het later aanvangt, dan jammer genoeg, we hebben dan geen keus, dan zal het later moeten aanvangen. Dit is nogmaals op basis van wat mogelijk is, gegeven de omstandigheden, met het bedrijf waar je stage wilt lopen en de afspraken die je kan maken met het bedrijf. Dus AUB gaat dat na en check wat dus mogelijk is met het bedrijf ten aanzien van jouw stage. Ten tweede, studenten die gerechtigd zijn om met hun stage te beginnen. In de stagehandleiding en in de oer zijn er namelijk een aantal voorwaarden opgenomen om te kunnen beginnen met je stage. Je hebt vandaag, dinsdag 17 maart, al een besluit gehad, toegestuurd gekregen, omtrent het aanvangen van jouw stage. We hebben vanwege praktische redenen ervoor gekozen in afstemming met de examencommissie en met goedkeuring nogmaals van de examencommissie af te wijken van wat in de oer staat. Dat wil zeggen dat we op dit moment vooral hebben gekeken naar 1. Heb jij jouw propadeuse certificaat behaald? Dat is een vereiste, dat blijft overeind. Ten tweede, het minimaal aantal punten dat je behaald moet hebben in jaar 2, daar hebben we ook enigszins versoepeld. Dat staat ook in de brief aangegeven van de examencommissie. We hebben het aantal punten dat je minimaal zou moeten hebben gehaald om te kunnen starten met de stage. Ten aanzien van jaar 3 hebben we dus er buiten gelaten. Dus daar hebben we op dit moment vanwege ook de praktische redenen en geen stagnatie te creëren voor jouw stage, hebben we dat dus nu uitgelaten. We zullen dan met de examencommissie verder kijken hoe we dat verder aanpassen in de oer van het komend jaar. Maar voor jullie hebben we dat dus met de goedkeuring van de examencommissie al aangepast. Dat betekent dus, er is ook een lijst meegegeven van welke studenten gelet op deze voorwaarden kunnen beginnen met de stage. En met die studenten gaan we dan natuurlijk verder werken. Oké, en nu ten aanzien van de stage zelf. In de stagehandleiding zijn er een aantal punten aangegeven waar jij moet opletten. En de afspraken die jij moet maken natuurlijk met het stagebedrijf.
Deze week nog zal je van de opleidingscoördinator, van de stagecoördinator, dus van de school, een aantal richtlijnen krijgen waarop je moet letten als het gaat om jouw stagebedrijf, de beschikbaarheid van een bedrijfsbegeleider en natuurlijk ook nog een aantal andere punten om jou te helpen om jouw stagebedrijf op een juiste, goede manier te kiezen. In het document dat we voor jullie gaan opsturen staan een aantal dingen aangegeven ten aanzien van een bedrijf waar je toch wel moet opletten bij het kiezen van een goed bedrijf om als stagebedrijf te functioneren. Ten eerste moet natuurlijk een bedrijf zijn dat bestaat en bij de KKF is geregistreerd, bij de Kamer van Koophandel is geregistreerd. Liefst een bedrijf dat langer dan 2 jaar bestaat en natuurlijk over voldoende faciliteiten beschikt om jou te kunnen accommoderen als stagestudent. Verder zal er ook een begeleider vanuit het bedrijf moeten worden aangesteld om jou in het bedrijf te begeleiden. Verder moet jij natuurlijk als student kunnen werken aan jouw competenties binnen een praktijkgerichte setting dat relevant is voor jouw afstudeerrichting. Met name als je bijvoorbeeld fiscaal recht doet, betekent dat je stage gaat moeten lopen bij een bedrijf of bij een instantie waar je werkzaamheden gaat uitoefenen die met fiscaal recht en economie te maken heeft. Zo ook als je logistiek doet als afstudeerrichting, betekent het dat je stage gaat moeten lopen bij een bedrijf waar er duidelijk sprake is van logistieke processen, zoals bij bedrijven als Telesuur, IBS, SWM, maar ook distributiebedrijven, groothandelsbedrijven, noem maar op. Verder is het van belang, en daar moeten we toch ook wel heel strak in zijn, zeker ook om de validiteit van jouw stage te bewaken, de kwaliteit van jouw stage te bewaken en ook ervoor zorg te dragen dat er voldoende transparantie, dat er sprake is van voldoende transparantie ten aanzien van de begeleiding van jouw stage. En dat is namelijk dat je geen stage kan lopen bij een familiebedrijf of een bedrijf waar jij zelf eigenaar van bent. We moeten die onafhankelijkheid kunnen bewaken, we moeten die validiteit kunnen bewaken en de kwaliteit en de transparantie. Het is van belang, ook gelet op onze accreditatienormen. Verder, ten aanzien van de bedrijfsbegeleider, zoals ik al eerder zei, het bedrijf moet garanderen dat er een bedrijfsbegeleider aanwezig kan zijn om jou binnen het bedrijf te begeleiden. Ten eerste, het bedrijf moet bekend zijn met de opleiding, met de eisen die zijn gesteld in de studiegids en in jouw stagehandleiding. De bedrijfsbegeleider moet natuurlijk ook de tijd en ruimte hebben om op gezette tijden met jou aan tafel te kunnen zitten of om jou te begeleiden. Verder moet de bedrijfsbegeleider ook bereid zijn om samen te werken met de begeleider, de stagebegeleider vanuit de school aangewezen. De bedrijfsbegeleider moet ook zelf bekend zijn met het stagelopen, met de eisen die zijn gesteld aan het stagelopen zelf. Dus niet alleen de eisen van de opleiding, maar ook voor het stagegebeuren en periodiek overleg, zoals ik al eerder zei. Bij het kiezen van een bedrijf als stagebedrijf is het wel belangrijk dat je ook een paar zaken natuurlijk even uitzoekt. Ten eerste is het een bij KKF geregistreerd bedrijf. Hoeveel medewerkers werken bij het bedrijf? Welke medewerkers zijn in staat om stagiaires zoals jij te begeleiden? Beschikt het bedrijf over voldoende faciliteiten om jou te accommoderen voor het stagegebeuren en natuurlijk het uitvoeren van jouw opdracht? En heeft het bedrijf in het verleden ook stagiaires begeleid? Eventueel, optioneel, heb ik dat niet genoemd als een van de punten dat als voorwaarde moet
gelden voor het kiezen van een bedrijf, is het bedrijf, en dit is optioneel, dit is geen vereiste, staat ook heel duidelijk in jouw stagehandleiding, is het bedrijf willing, bereid om jou een vergoeding te geven. Nogmaals, dat is optioneel, is geen vereiste. Voor de rest zijn er nog een aantal punten opgenomen ten aanzien van hoe jouw stageverslag er verder uit moet zien. En dat is een beetje de samenvatting uit jouw stagehandleiding. En dat staat allemaal in het document, in de brief die wij jou zullen doen toekomen. Nu even terug naar je stagehandleiding. Het is belangrijk dat je in je stagehandleiding natuurlijk een aantal dingen goed nagaat. Ten eerste de doelstellingen van het stagetraject. Op bladzijde 3 en 4 zijn een aantal doelstellingen opgenomen ten aanzien van jouw stagetraject. Wanneer je met een bedrijf bezig bent of een bedrijf kiest, is het belangrijk dat het bedrijf ook op de hoogte is van deze doelstellingen. Deel het met het bedrijf, bespreek het met het bedrijf. Verder staat in paragraaf 3.2 op bladzijde 4 en 5, en dat gaat eigenlijk door tot en met bladzijde 11, 12 zelfs. Daar zijn een aantal competenties per afstudeerrichting opgenomen. En op deze competenties kom ik zo direct op terug. Je hebt de beoogde eindkwalificaties en de generieke competenties. Dat zijn gewoon de algemene competenties die gelden voor jouw opleiding als geheel. Maar op vanaf bladzijde 7 tot en met bladzijde 12 zijn opgenomen specifieke competenties gerelateerd aan jouw afstudeerrichting. Wel nu, als je dus hebt gekozen voor fiscaal recht en economie, dan moet je vooral letten op de specifieke competenties die zijn gekoppeld aan stage op bladzijde 11 en 12. Daar zie je staan fiscaal recht en economie, domeincompetentie 5. Dan heb je 2 kerncompetenties en per kerncompetentie zijn de handelingen, oftewel de specifieke beroepshandelingen, genoemd die aan de orde moeten komen tijdens jouw stage. Ik heb begrepen van een aantal van jullie dat dit stuk niet helemaal duidelijk was. Wat zijn de competenties waar jij op moet letten tijdens jouw stage? Nou, nogmaals, bijvoorbeeld doe je fiscaal recht en economie, je kijkt dan in jouw stagehandleiding naar bladzijde 11 en 12. Daar zie je 2 kerncompetenties genoemd en daaronder, bij elke kerncompetentie staat genoemd de beroepshandelingen, met een mooi woord gezegd, die aan de orde moeten komen tijdens jouw stage. Je ziet al waar het naartoe gaat, want dat betekent dat die opdracht die jij samen, of de opdrachten die tijdens jouw stage aan de orde moeten komen, moet je voornamelijk zien als opdrachten in lijn in relatie tot jouw werkzaamheden tijdens de stage. Dat wil zeggen dat je dus met jouw stagebegeleider vanuit de school, maar meer nog, met de begeleider in het bedrijf, met het bedrijf zelf, kijkt naar deze specifieke competenties. Nogmaals als voorbeeld. Fiscaal recht en economie, kijk je naar 11 en 12. Dat zijn de 11 en 12. Je kijkt dan naar die specifieke competenties die van belang zijn voor jouw stage. En je gaat dus aan de hand van die specifieke competenties, oftewel de beroepshandelingen die daar zijn genoemd, met het bedrijf na welke werkzaamheden of opdrachten geformuleerd kunnen worden of moeten worden die hieraan voldoen.
Dat wil zeggen, dus als je kijkt naar die beroepshandelingen, bijvoorbeeld één beroepshandeling is, om als voorbeeld te dienen, dat je in staat moet zijn om een aangiftebiljet met betrekking tot de relevante belastingmiddelen op een correcte wijze moet kunnen opstellen. Dat wil zeggen dat tijdens jouw stage er op een gegeven moment een situatie moet zijn of er een opdracht moet zijn waar jij in de gelegenheid wordt gesteld met de nodige instructies een aangiftebiljet volledig in te vullen. Nou, dat is dan die opdracht die aan de orde moet komen tijdens jouw stage. Nou, dit is dus dan opdracht nummer 1. En zo kan je doorgaan. Ik noem een andere handeling, beroepshandeling, laten we even kijken, uit bijvoorbeeld logistiek management. Ja? Ook daar, bij elke afstudeerrichting, ga je zien dat er 2 kerncompetenties zijn genoemd, gerelateerd aan jouw stage. Per kerncompetentie zijn er beroepshandelingen uitgeschreven in jouw stagehandleiding, die ook aan de orde moeten komen tijdens de stage in de vorm van werkzaamheden en opdrachten. Logistiek management, dat zijn de 9. Voorbeeld. Er staat daar op een gegeven moment als beroepshandeling dat je moet kunnen doen, dat je bijvoorbeeld een logistiek vraagstuk analyseert in de organisatie en stelt een verbeterplan op. Nou, dat is dus dan een van de praktijkopdrachten die tijdens jouw stage aan de orde moet komen. En dat het moment dat je zoiets moest doen, moet dan duidelijk zijn tijdens je stage. Want dat stuk moet je goed verslaan. Dat moet in jouw verslag voorkomen. Wat heb je allemaal gedaan? Wat heb je geleerd? Hoe heeft die opdracht bijgedragen aan jouw competentie? Wat heb je eruit geleerd? En wat zijn dus je leermomenten geweest? Wat zou anders kunnen, noem maar op. En zo kunnen je opdrachten verder geformuleerd worden die aan de orde moeten komen. Tijdens de stage, nogmaals, kijk naar die specifieke domeincompetentie, kerncompetenties. Die staan aangegeven per afstudeerrichting in jouw stagehandleiding. Aan de hand daarvan moet jij jouw opdrachten en werkzaamheden samen met het bedrijf, je stagebegeleider en je praktijkbegeleider, dus de bedrijfsbegeleider om het zo uit te drukken, moet je dus deze werkzaamheden identificeren en formuleren. Deze beroepshandelingen vormen een leidraad om jou te helpen bij het formuleren van die werkzaamheden, van die taken en van die opdrachten die je moet doen tijdens de stage. Je moet het aan de hand hiervan doen. Nou, kijk ernaar. Uiteraard zal op basis van de beschikbaarheid van wat mogelijk is natuurlijk binnen het bedrijf goed met jou gecommuniceerd moeten worden, goed met jou moet worden afgestemd hoe die werkzaamheden en die opdrachten die daarbij horen tijdens de stage, hoe die eruit kunnen zien. Nogmaals, je leidt het af aan de hand van deze specifieke kerncompetentie, de beroepshandelingen die daar staan aangegeven. Nou, dat is ten aanzien van de taken, de praktijkopdrachten die je tijdens jouw stage, de werkzaamheden en de praktijkopdrachten die je tijdens jouw stage moet kunnen uitoefenen, want dat draagt bij aan het behalen van deze specifieke kerncompetenties en beroepshandelingen.
Verder, de zaken met betrekking waaraan het stagebiedend bedrijf moet voldoen. Het besluit van de examencommissie, vereisten om te kunnen beginnen aan het stagetraject, heb ik al met jou behandeld. Dat hebben we vanwege praktische redenen versoepeld. Zoeken naar een stageplaats, dat is natuurlijk als student zeker ook onder andere jouw verantwoordelijkheid. Uiteraard als school, als organisatie, zullen we, als jij dus natuurlijk een voorstel doet met betrekking tot het bedrijf waar jij stage wilt lopen, zullen we dat toetsen aan de hand van de zaken die ik net heb genoemd aan het begin. En kijken als dat natuurlijk klopt, als dat goedgekeurd kan worden. Nogmaals, een stageplek moet overeenkomen met jouw afstudeerrichting. Je kan bijvoorbeeld, bij wijze van spreken, ik noem maar wat, geen marketing gaan doen bij een afdeling die zich bezighoudt alleen met bijvoorbeeld productieprocessen. Het gaat een beetje moeilijk om dan marketingopdrachten en werkzaamheden te kunnen uitvoeren bij een afdeling die zich met alleen productie bezighoudt. Ga zo maar door. Dus die twee zaken moeten op elkaar afgestemd zijn. Kijk nogmaals naar jouw kerncompetenties. Kijk naar de beroepshandelingen die je moet kunnen verrichten tijdens je stage. Het is per afstudeerrichting opgedeeld. En op de basis daarvan moet je kijken in hoeverre het bedrijf waar jij stage wilt lopen dat kan accommoderen. Algemene eisen aan een stageplaats. Verder, je weet, we hebben een stagecoördinator. Met de stagecoördinator ga je natuurlijk, die moet natuurlijk het een en ander staat ook aangegeven in de stagehandleiding. Zaken goedkeuren alvorens je natuurlijk verder kan gaan. Let op, je stagetraject duurt 16 weken, waarvan je tenminste 32 uur per week moet besteden aan werkzaamheden binnen het bedrijf, tenminste, en 12 uur aan jouw stageverslag. Verder, in week 17 en 18 ga je moeten werken aan je referaat, dat is dus je presentatie. Het aantal uren staat daar ook opgenoemd, dat staat op bladzijde 14. En dit allemaal natuurlijk opgeteld kom je op 840 uren, oftewel in totaal 30 credits. De opdeling staat op bladzijde 14 en 15 van je stagehandleiding. Nogmaals, dat betekent dus in feite, als je kijkt naar hoeveel uren je moet besteden aan jouw stagewerkzaamheden, kunnen we praten over bijvoorbeeld bijkans 16 weken van elk 32 uur. Dat komt neer als je uitgaat van een 8-urige werkdag, of dat je tenminste 4 dagen in die week moet besteden aan stagewerkzaamheden binnen het bedrijf. Het kan ook zijn dat op basis hiervan het bedrijf zegt van luister, het is misschien goed dat je toch niet voor 40 uren besteedt, maar dan moet je aan de hand van dit schema toch een iets andere indeling overeenkomen, want het betekent dus dat je 32 uren maal 16 dan eerder zal bereiken dan wat in je schema staat. Maar dat is natuurlijk iets dat je even goed met het bedrijf moet bespreken. Nou, begeleiding en beoordeling, dat zijn de 15, hoofdstuk 9. Je hebt een stagebegeleider, oftewel de eerste begeleider vanuit het instituut. En je hebt een tweede begeleider vanuit het bedrijf. Gedurende het stagetraject is het ook van belang dat de communicatie met de coördinator natuurlijk optimaal is. En natuurlijk ook met je eerste begeleider, zodat je jou ook effectief kan begeleiden. De beoordeling van het stagetraject, dat is op basis natuurlijk van jouw stageverslag. En uiteraard ook van jouw referaat, oftewel je presentatie. Je ziet staan op bladzijde 18 waaraan je moet voldoen. Je moet een stageverslag hebben, moet je produceren. Binnen 21 dagen
De eerste begeleider dient het stageverslag binnen 21 dagen te beoordelen aan de hand van het modelformulier beoordelingsstageverslag. Indien u daarvoor een onvoldoende heeft gekregen, dient u verbeteringen aan te brengen. Na succesvolle afronding van de stage en de goedkeuring van jouw verslag wordt er een datum vastgeprikt om het referaat te doen. Tijdens het referaat geeft de student een presentatie van 15 minuten met PowerPoint als hulpmiddel. Daarna stellen de examinatoren om de beurt de vragen gedurende 20 à 30 minuten. En het referaat wordt beoordeeld aan de hand van het modelformulier, beoordelingscriteria referaat, dat ook in de stagehandleiding voorkomt. Er zijn wat praktische tips op bladzijde 19, richtlijnen voor uw stageverslag. In de brief die je deze week tegemoet mag zien, is dat verder toegelicht. De richtlijnen van jouw stageverslag. Werktijden staan er ook aangegeven, verzekeringen en plagiaat. Op dit moment is het natuurlijk van belang dat je natuurlijk bezig bent met het zoeken naar een stagebedrijf en jouw stageovereenkomst natuurlijk samenstelt. Daarvoor zijn een aantal modelformulieren die je gaat moeten hanteren, zeker bij het goedgekeurd krijgen van het stagebedrijf, maar ook tijdens de stage. Ten eerste op bladzijde 25, modelformulier 1, heb je modelformulier afsprakenlijst. Hierin komt te staan de afspraken die jij maakt met jouw eerste begeleider en jouw tweede begeleider. Verder heb je modelformulier 6, op bladzijde 26, modelformulier 2, waarin de werkzaamheden per week moeten zijn omschreven. Hiervoor moet jouw tweede begeleider binnen het bedrijf natuurlijk goedkeuring aangeven. Het moet bewezen zijn dat je deze werkzaamheden hebt verricht. Als je afwezig bent, moet je aan de hand van modelformulier 4 dat registreren en daarvoor moet er afgetekend worden. Verder is er een evaluatie dat jij zelf ook moet invullen. En het stagebiedende bedrijf moet zelf ook een evaluatie invullen en dat is formulier nummer 6 op bladzijde 31. Ten aanzien van je stageovereenkomst, ik denk dat de meeste van jullie nu in de fase zitten om jouw stageovereenkomst natuurlijk op te stellen. Op bladzijde 32, modelformulier 7, staat aangegeven jouw stageovereenkomst. Je vult jouw gegevens in, gegevens van natuurlijk de school, welke afstudeerrichting, wie als stagebegeleider vanuit de school fungeert, de stagebiedende organisatie, de gegevens, het adres, telefoonnummer en wie jouw begeleider is vanuit het bedrijf. In het formulier op bladzijde 33 staat aan moet je opnemen onder artikel 2 de gegevens van je eerste begeleider en de gegevens van je tweede begeleider. Verder de competenties staan genoemd. De duur en de werkdagen in artikel 4 en 5 moeten ingevuld worden. Beëindiging van de overeenkomst, de beoordeling, geschillen, etc. En als onderdeel nummer 8, 14.8, oftewel de praktijkopdracht, staat opgenomen 14.8, omschrijving van de praktijkopdracht. Nogmaals, de praktijkopdracht, dat houdt simpelweg in een opdracht of opdrachten, werkzaamheden gebaseerd op de specifieke competenties die zijn geformuleerd per afstudeerrichting van bladzijde 7 tot en met bladzijde 12. Je zoekt op welke afstudeerrichting, welke de specifieke competenties, oftewel beroepshandelingen zijn
die horen bij jouw afstudeerrichting. Zoek je op bij bladzijde 7 tot en met 12. Je kijkt naar de specifieke competenties en handelingen die je moet verrichten tijdens de stage. En aan de hand daarvan formuleer je samen met het bedrijf je stagebegeleider, maar voornamelijk je begeleider binnen het bedrijf, formuleer je natuurlijk de opdrachten die je zal moeten verrichten tijdens jouw stage. Nogmaals, aan de hand van die specifieke competenties of de beroepshandelingen zoals die staan op bladzijde 7 tot en met 12. Natuurlijk, je zoekt eerst van jouw richting op. Je kijkt dus naar wat staat bij jouw richting. Er zijn 6 sets uitgewerkt aan competenties in jouw stagehandleiding van bladzijde 7 tot en met 12. Je kijkt dus alleen naar de beroepshandelingen, oftewel de competenties, de specifieke competenties die horen bij jouw afstudeerrichting. En die alleen moet je kijken. En aan de hand daarvan moet de praktijkopdracht, werkzaamheden die horen bij die opdrachten geformuleerd worden of aangegeven worden. Zoek het niet te ver. Een van de opdrachten bijvoorbeeld bij fiscaal recht en economie is dat je een aangiftebiljet volledig moet hebben kunnen invullen op een gegeven moment. Nou, dat is een van de opdrachten die tijdens jouw stage aan de orde moeten komen. Om een voorbeeld te noemen. Ja? En dat moet bewezen zijn dat je dat op een gegeven moment hebt gedaan. Wat heb je eruit geleerd? Hoe je dat bijgedragen aan jouw competenties, etc. Ja? Het stageverslag heb ik al gezegd, daar is er een modelformulier op bladzijde 38 en 39 en daar komen er wat specifieke richtlijnen en natuurlijk de beoordelingsformulier voor jouw stageverslag staat op bladzijde 40 en voor het referaat op bladzijde 41. Verder is er ook nog een formulier op bladzijde 43 voor wat betreft bezoeken van de stagecoördinator of de eerste begeleider vanuit het bedrijf en ook bij het tweede bedrijfsbezoek. Dat is het op dit moment. Ik hoop dat met deze video, jammer genoeg hebben we dus geen fysieke one-on-one bijeenkomst kunnen hebben hierover, gelet op de omstandigheden. Ik hoop dat dus hiermee in feite, ik hoop dat natuurlijk je geholpen bent. En aan de hand hiervan, als er vragen zijn, onduidelijkheden, horen we dat graag. Maar ik hoop dat met deze punten die zijn aangehaald, de brief welke je nog deze week zeker toegestuurd gaat krijgen, dat je wat zaken wat duidelijker zijn. Zeker ten aanzien van jouw opdrachten, de werkopdrachten die je tijdens je stage moet formuleren, en dat ook wat duidelijker is. Ik wens jullie veel succes toe en ik hoor het wel als er dus natuurlijk vragen zijn. Tot ziens, be safe, let op jezelf en kijk in hoeverre natuurlijk je met jouw bedrijf jouw stage kan aanvangen. Let op natuurlijk de omstandigheden. We moeten natuurlijk alle begrip en flexibiliteit opbrengen, gelet op de omstandigheden. Ik dank u. Tot ziens.